Inso se inamu ya muramu pangaro asase ramoma yasirebo biwambora biwambae biwambora biwambae biwambora biwambae Inso se inamu ya muramu pangaro asase ramoma yasirebo biwambora biwambae Suro arambe beboy beboy sumukaino igitbo neboni samobi awami jago jagyo jade beboy De Papoea's geloven dat Jezus Christus, die voor hun gekruisigd is, dat hij de boodschap heeft gebracht die zij feitelijk kenden van heel vroeger, namelijk dat vrede en gerechtigheid en overvloed op deze aarde zou komen en zou bewerkstelligd worden door hun grote Messiasfiguur die in hun mythe een zeer belangrijke rol bekleedt. Wanneer ze nu zien dat mensen elkaar vinden, dat kerken ontstaan, dat mensen bij elkaar komen, dat er eenheid ontstaat en dat er een nieuwe wereld voor hen opengaat, dan is dat volledig in overeenstemming eigenlijk met wat ze vroeger dachten van de wederkomst van hun eigen oude Messias. Freer Kama wie een bevlaaid zendeling, geliefd destijds bij de bevolking van Nieuw-Guinea. Hij werd een van Harren, de witte Papua, wat er ik wel neemt. En Kama wie antropoloog. Hij maakte een ingreven studie van de Papua-cultuur. Wierum viert in 2018 het leven van haar viskerszoon Frederik Christian Kama. Ze eren Kama met een boek en een tentoonstelling over zijn werk. De Morgenster, de vlag van een onafhankelijk Papua, wappert die daar, maar is op Papua nog altijd verbinden. Nel Wambrouw is erbij, maar haar dochter Christina. Nel komt van Biak, het eiland dat Kama werken en waarvan hij ik de taal sprits. De verschijning van hem, dat maakt zo indruk op ons. Dochter Christina groeide op in Steggerda en moette de Kama's letter. Altijd maar mijn haai te mem, had hij altijd Biaks praat. Ja. Dat was weer voor mij echt speciaal, ja. De Kama's kregen 5 bijen. Corrie werd later zelf lerares op Papua. Harry wie huisarts, maar zet hem nou in voor het cultureel erfgoed van West-Papua. Zij kennen als geen oor de missie van Freer Kama. Hij bracht een protte offers voor zijn heilig ideaal, het evangelie. Vlak voordat hij uitgezonden werd, lag hij nog een paar dagen in het ziekenhuis. En voortdurend speelde, dat is aan mijn herinnering, mee hoe zwak zijn lichaam was. Ja. En hoeveel last hij daarvan had. En ondertussen schreef hij maar, meer dan 100 titels zijn bekend van hem. En heeft hij waardevolle dingen opgeschreven. En daaraan denk je van, waarom heb je dat zo gedaan? De Lietse Freerk is nog maar een maand oud als de storm aanhelpt. Hij is gelukkig net op zee. Mem Detje pakt de Lietse Freer in een kessen, zodat als het moet ze zo voort kunnen. De storm slacht een groot gat in het dik. En de peerhuizen rennen zo volle skeeën op dat ze afbrutsen worden moeten. Het was net de eerste grote storm van Wierum. De paken van Freerk wie 15 jaar eerder al omkomen op zee.
Ja, Cor, zie je dat? Dat was inderdaad de ramp in Wierum, 1893. 10 jaar na de Peersema-ramp, waarbij ook het halve dorp verdronken is. En daar staat onze familie, die daar omgekomen is, Frederik. Onze opa dus, hè? Nee, ja. Onze overgrootvader. Overgroot, ja. Frederik liet dus een weduwe achter, FC, en 4 of 5 kinderen. Ja. En het schip heette de Jonge Christ. Was dat de Jonge Christ? De Jonge Christ, de Jonge Frederik. Oh. Dat was de vrachtboot waarop papa gevaren heeft. Ja? En waarop zijn vader verdronken is. Oh, ja. Op een gegeven moment werd er te weinig gevangen en ook het gevaar van de zee, altijd maar die angst voor de zee. Ja. En hebben ze besloten om een tjalk te kopen, een zeilend vrachtschip. De jonge Frederik werkte met zijn zuske op het schip. Tot op een mooie dag in augustus het Nederland taslacht. Op wij naar Greens, het schip vol je rappels, krekt boeten en Matil, Cecile van de Wien en Heid stiet varon bij de fok. Op een gegeven moment moesten ze een bocht om, de wind viel weg, de zeil begon te klapperen. Vader werd overboord geslagen, kon niet zwemmen. Freek sprong erachteraan met een stok, maar die was te kort. Voor zijn ogen verdronk zijn vader. Ik heb wel altijd heel sterk het gevoel gehad dat hij zich moest verantwoorden. Hij had dat niet gekund, hij had zijn vader niet kunnen redden. Dat heeft hem zo ontzettend pijn gedaan dat hij daarin, door het werk te doen buiten Nederland, helemaal in de tropen, en zich voor heel veel gevaren zag gezet, dat hij dat deed omdat hij iets wilde waarmaken. Hij moest iets terugdoen, hè, voor de mensheid. Mem Detje moet nou de kost verdienen en begint een winkeltje in het dorp. Frederik werkt als bakker en docht de visserijskwallen in Wierum. Dan komt hij terug zendingsonderwijzer Gos Heringa in aanraking met de zending. Toen hij eenmaal op het pad van de zending kwam, toen bleek de zendingsschool in Oesgeest voor hem een ideale opleiding. Want die ging uit van arbeiderskinderen. De welgestelde studenten die gingen theologie studeren. En werden dan in de belangrijke steden van Java gedeponeerd. En de gewone jongens, die moesten de oerwoud in, die primitieve kant op. En die kregen dus een basisopleiding. Eerst 2 jaar geschiedenis en leer in de Bijbel. Dan 3 jaar lang timmerles om een huis te kunnen bouwen. Iedereen kreeg les in eenvoudige geneeskunde. Polyklinisch, wondjes hechten, de blinde darm kunnen onderscheiden. Bevallingen geleid. Hij heeft 1 of 2 jaar in het academisch ziekenhuis stage gelopen. In Oestgeest verlooft Frederik hem met Maria van Dijk. Het werkterrein in Nieuw-Guinea is een uitgestrekt kustgebied. Eerst bereizigt hij het met een prauw, later liet hij een schooner ombouwen tot zendingsboot. Het Wierumer vissersbloed komt Frederik goed van pas. Maar de bandrecorder neemt hij verhalen en muziek van mensen op. Het begin van zijn antropologische studie.
Hij was natuurlijk ook een zendeling. Hij heeft dus het christelijk geloof proberen te verspreiden. Maar ook niet alleen het christelijk geloof proberen te verspreiden, maar ook echt proberen te begrijpen hoe die mensen in Nieuw-Guinea, in die periode, hoe ze leefden en wat belangrijk was voor hen. Dus op die manier was hij echt wel een heel belangrijk persoon, dat hij niet alleen de wetenschap vooruit heeft geholpen, maar ook een echte, oprechte zorg en bekommerdheid had voor de mensen daar. Men let niet bij ziekte zozeer op het hoe, maar veel meer op het wie. Wie heeft iemand ziek gemaakt? Dat moet een mens zijn of een boze geest of een of andere demon. En om nu uit te maken in welke richting men moet zoeken, gaat men wiggelen. Ik zal nu eens een voorbeeld geven van het wiggelen. Men houdt dan zijn uitgestrekte hand zo links, smeert die met kalk in, laat daar een druppel vuurrood speeksel op vallen, dan valt de hoofdspat in het midden en er zijn kleine spatjes aan de kant. En nu steekt men zijn hand zo onder de kin. Nu kijkt men vanaf die grote spat naar het verste kleinste. En ligt die nu daar, dan gaat men dus in die richting de daders, de veroorzakers zoeken. En is daar nou een bepaalde volksstam of een dorp en zo, dan gaat men heen en daar gaat men iemand doden. En men zegt er dan bij waarvoor men het doet. Ik herinner mij dat ik als kind speelde op het strand. We hadden vlak voor ons huis lag aan een oprijlaan en die kwam uit op het strand. En daar lagen dan ook prauwen. En er was even verderop was er een steiger waar die boot van mijn vader aan lag. En dan dat mijn moeder mij ons les gaf. En dat was meestal buiten, onder de waringenboom, hadden we dat van die schoolbankjes. En ik was heel geliefd bij de Papoese kinderen, meisjes, want ik was de enige Hollander. Ik had prachtig blond haar en ik kon heel mooi huilen. En daar liepen ze er allemaal direct op af om mij te troosten. Wij werden toebedeeld aan een van die goeroevrouwen als leerobject. Dus als babytje in hun slenlang. En ik voel me dus ook steeds heel erg aangetrokken tot gekleurde mensen, want dat is het vertrouwd. Memri had taken in de zorg en in het onderwijs, maar is wel een heel protte alleenig. Het evangelie, dat is haar houvast geweest. En ook haar houvast in die tropen als ze alleen was, als ze stormde. Als papa op zee was en weer bijna verdronk. Als ze de geluiden van de koppersnellers hoorde in de heuvels. Als haar kinderen doodziek was en de medicijnen waren op. Dan moet je wel een zo blij geloof hebben. Christina Wambrouw is hikke en tiny Steggeda in Weststellingwerf. Haar huid, Herman Wambrouw, komt in 1950 naar Nederland. Te jaren met Stef Ondowafo. Beide weesbaan en stuurt door de zending om een opleiding te volgen op de vlechtskwallen in Noordwolde. Ze worden adopteerd door het boerengezin Skurer, die het zelf geen baan had. Ze wenjen in deze plaats. Nel komt in 1974 uur en trouwt met Herman. Ze krijgen 2 dochters, Christina en Tabita. Als famke van Allewier werd Nel terug haar mem naar de middelbare zendingskwallen stuurt 4 van huis. Ze kwam er intern. Maar toch, ik wil graag iets worden. Iets bereiken. Dus zodoende was ik daar naartoe. Maar ik heb zo vreselijke heimwee. Nou, een kind van 11 jaar. Nou, dat is. Ik ben geboren hier op Westpiak. En waar zat Kama toen? Kama zat hier op de Vogelkop. En toen ging hij op school naar? Naar Hollandia, dat is hier. Daar kwam Kama toen later op? Ja, daar kwam ik Kama tegen. Hollandia, hoofdstad van Nederlands Nieuw-Guinea, bespoeld door het water van de Pacific, de Humboldt en Yotefa-baai,
bevolkt door ongeveer de helft van de Europese gemeenschap op het eiland, die in totaal een 20.000 zielen bedraagt. Ja hoor, doe maar. Al vastgestrooid. Al onze gebeden komen samen in de woorden die Jezus ons leerde bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd. Eigenlijk een heel Oceanië is als je een Pacific Islander bent, betekent het automatisch dat je christen bent. Je kan dit niet loskoppelen, loshalen van elkaar. Dus ook zelfs in Nieuw-Guinea is voor de meeste mensen is het nog steeds, hoewel dit aan het verminderen is door de bekeringen naar de islam, is voor de meeste mensen zien ze zichzelf echt als christen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. De hele kolonisatie uiteindelijk, dat is natuurlijk een heel complex verhaal, wat niet zo eenduidig als... Zeker het zendingsverhaal is niet zo eenduidig als goed of fout te bestempelen. In de eerste plaats was het vaak een soort opportunisme, kan men zeggen. Dat ze eigenlijk heel goed wilden begrijpen wat bij mensen leefde om de christelijke boodschap makkelijker te kunnen overbrengen. Maar aan de andere kant waren ze vaak echt oprecht geïnteresseerd. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Ik hou aan mijn geloof, opvoeding van mijn ouders, hervormd en gereformeerd. Maar eigenlijk bent u, gek om te zeggen, maar ook een product van de zending. Ja, dat is het product van de zending. Ja hoor, zeker wel. Ik denk altijd dat de zending eigenlijk een beetje dominant is. Ja, zeker wel. Is dominant. Ik durf het te zeggen, dat is dominant. En alles wat niet hun aanstaat, dat is heidens. In het Maleis of in het Indonesisch kafir. Een positief element is dat door de komst van het christendom er veel minder oorlog gevoerd werd tussen verschillende bevolkingsgroepen. Maar een negatieve kant daarvan is dat alle culturele gebruiken die gepaard gingen met oorlog voeren, dus bijvoorbeeld het maken van schilden, het houden van grote rituelen als voorbereiding op oorlog voeren, dat die eigenlijk in het gedrang kwamen. Want als er geen oorlog meer gevoerd werd, dan moest je misschien geen schilden meer maken en geen prachtige kunstvoorwerpen om rituelen te houden. Dus dat zijn dingen die echt heel moeilijk op te lossen zijn. Maar die toch, zeker in het begin van de 20e eeuw, hebben mensen zoals Freer Khama dat toch wel aangemoedigd om de kunstproductie verder te zetten, maar dan in een lichtjes andere context. Hier heb ik bijvoorbeeld een spatel waarmee men de pap roert. En u ziet hier aan het eind een voorouderbeeldje, dat hangt hier zo aan. Hier zit er ook nog eentje, die hier heel duidelijk zichtbaar is ook. En dus de voorouder begeleidt dus het leven en het werken ook in de keuken van de mensen. En zelfs wanneer je thuiskomende je draagtas ophangt, dit is een haak voor een draagtas, dan zie je hier ook een voorouderbeeldje afgebeeld. En die beschermt dan het voedsel wat in die tas zit, dat de magische kracht niet verloren gaat. Och, Johan, weer een krokodilletje. Ja, zie. Kijk maar. De tentoonstelling over Khama in Wierum is Aron. De spullen kunnen wij maar naar huis. Moeten we eerst passen natuurlijk. Ik had zo'n lange peniscoper meegenomen. Een prachtig pluimpje eraan, ja. Kijk, de krokodil gaat mee. De maro's gaan mee. De boomschortsdekens, de trommel. Ach, de brieven. Vanaf de Jappenkampen gestuurd. Ja. Hoe is met Harry, die altijd zo ziek was. Hij wordt een beetje een stoute jongen. Nou, vol van die heerlijke verhaaltjes.
Mem, Rie en de bijen zitten skiën van Heid Freerk, die het Jappenkamp maar correct doorleeft. De Jappenkamptijd was voor mij voornamelijk angst, vluchten, brand. En dat kan ik eigenlijk nog steeds niet goed. Ja, dat wordt, hoe ouder ik word, hoe moeilijker het is om erover te praten. Daarvan heb ik geen concrete herinneringen. Maar toen ik een paar jaar geleden de film Paradise Road zag, was daar ook... Kamma wordt afgekeurd voor het werk in de tropen. Freer krijgt langdurig intensieve medische zorg, maar slaagt er toch in om te promoveren in de antropologie. We waren dus aangekomen, we kregen eindelijk een huis in Nederland. Daar bleek dat mijn vader heel ziek was. En toen hij langzamerhand opkrabbelde, zei hij, ik weet niet of ik nog terug moet. Ik weet niet of ik dit moet doen. Maar iets in mij dwingt mij toch om weer terug te gaan. Want de mensen hebben het nodig. Die leven in angst. En ik wil ze van die angst bevrijden. Dat was de voornaamste reden. Alles stond in het teken van Nieuw-Guinea, van de Papoea's. En op een gegeven moment heb je daar genoeg van als kind. En toen viel er een soort gordijn. Ja, ik zag het, dacht van ja, het is een heilige opdracht. Ze kunnen niet anders, zo heb ik het gezien. Maar daar waren de Harry en Peter toen niet aan toe. De bijen gaan net maar waarom. Die worden hier en daar onderbracht. Dus als mens moesten ze die goddelijke opdracht volgen om überhaupt bestaansrecht te hebben. En daardoor moesten ze hun kinderen, verlaat huis en haard, etc. en uw kind. Anders ben je God niet waardig. Het land reed hem daar op een komende onafhankelijkheid. Kamma speelt daarin een actieve rol. Op de 14 dagen komen de 250 leerlingen samen om over de meest verscheiden onderwerpen vragen te stellen, die dan beantwoord worden door dominee Kamma, een der bekendste figuren op Nieuw-Guinea, die er zo'n dikke 30 jaar werk in het land heeft opzitten. En verder proberen een eenheid te vormen met leerlingen van verschillende streken afkomstig, zodat je dus hier al een eenheid bent en straks ook samenwerkt als leden van verschillende volken. Dus jullie zijn dat ook niet waar. Je komt van het zuiden en van het oosten en van het binnenland er overal vandaan. Dan heb je dus een goede voorscholing voor de latere toekomst waarin jullie samen moeten werken om een sterke staat te krijgen. Maar Nieuw-Guinea wordt net onafhankelijk. Het komt in 1963 onder Indonesisch bestuur. De Kamma's komen definitief naar Nederland, waar Freerk hem inzetten bloed voor de Papoea's. Ik heb hier een zielenbeeld bij me, een zogenaamde korwaar. Men gelooft dat hierin de ziel van een overledene is gevaren en dat men die om hulp kan vragen. Korwaar is eigenlijk de naam die gegeven wordt aan houten beeldjes meestal, die eigenlijk zorgen voor een soort een intermediair tussen de wereld van de levenden en van de doden. Die beeldjes werden dan ook op een altaar opgesteld in het huis. En daarmee konden ze dus bij bepaalde moeilijkheden of als er hele goede dingen gebeurd waren, konden ze eigenlijk communiceren met hun voorouders. Christina studeert Japans. Ze werkt op een Zuidas. Ik ging net altijd naar de kerk, maar het bleef toch altijd dat is toch wel belangrijk in mijn leven. Ja, ik ben er toch maar groot geworden. Mijn paken het ook voor de zending werkt. Dat is toch echt een hele geschiedenis in mijn familie. Er is wel wat voort.
mijn ouders, en net alleen nog mijn ouders, maar ook de generatie van mijn ouders. Ja, er is wat voor, dat kist wel zien. De zending heeft toch echt een heel groot stuk van onze cultuur weggenomen. Dat is er net meer. Dat denk ik nog wel eens over. Van ja, is dat nou wel goed geweest? Ik weet het niet. Het is toch een stukje van leven dat weg is en dat kiest echt net meer. Dat komt echt net meer om. Het hele belangrijke van de voorouden. Ja, die korwaars van wie. Ja, de korwaars. Is er nog wat van oer? Ja. Als er wat is, dan kunnen we dat wel vragen aan onze voorouders. Hè? Als we een beetje denken van nou maar eens een examen dwaan of zo. Weet je, dat soort liedse dingen. Hè? Van, als je denkt, oh gooi, nou weet ik het echt net meer. Nou, dan kan ik het paken die en die wel vragen. Dat is een beetje zo gaat het een beetje. Hè? Ook ik hier bij de Papua's hier in Nederland. Dat doen we nog altijd, dat is er nog altijd. Maar ja, we praten er gewoon net over. Nee, dat is echt een beetje, ja, ik weet ook net waarom, maar dat doen we gewoon net. Yarabe sorendoreri Muflenso bani nema beki pasi Arafabie auswarakwa. Is Frederik recht gedaan? Voldoende gekenschet of te veel? Dat kan ook, vonden wij zelf. Hij kon soms zeer wijdlopig vertellen en alle aandacht naar zich toe trekken. Om toch een direct zichtbare herinnering te houden aan deze opmerkelijke Wierumer is deze pakette geplaatst. Die staat op de plek van zijn geboortehuis. Nu mogen Corrie en ik dit juweeltje onthullen. Maar voordat we dat doen, want je hebt geen woord over mijn moeder gezegd. Dat zou je vanavond doen. Oh, vanavond, ik doe het vanavond. Nou ja, zonder mijn moeder had mijn vader dit niet gekund. Jazeker, jazeker. Mooie linten. Ja. Nu trek ik hem laag. Doe het niet op de grond. Zakken, zakken, zakken. Ja? Ja. Even op de grond. Ja, een hele mooie morgenster. Ja, hierachter. Mooi, ja, ja.